In 2006 werden een van de torens van het kasteel in Moffort weer in de oude staat teruggebracht. Maar daar bleef het niet bij. Zo bleek donderdag tijdens de presentatie van de nieuwe plannen. Zo werden de kelders van het kasteel weer zichtbaar gemaakt en kreeg de omgeving van het kasteel een flinke opwaardering. Een evenemententerrein, kasteeltuinen, extra parkeerplaatsen en het teruggeven van een groot stuk landbouwgrond aan de natuur. Het zijn in een notendop de plannen waarvoor door de betrokken organisaties donderdag groen leeg werden gegeven. We hebben hier jaren geleden al met een paar mensen stoute plannen. En dat zou toch geweldig zijn als dit zo leuk in een stad en een stad en onnegens enzovoort. En dan is het gewoon fantastisch dat op zo'n dag wie vandaag alles op zijn plaats valt. En dat we hier toch een verhaal kunnen neerzetten. Ja, dat ding klinkt als een klok en we nog weer een paar jaartjes met vergoed kennen. Want wanneer is dit begonnen? Het was eerst een ruïne, daar was eigenlijk helemaal niks te zien. En wanneer was dat? Nou, het is voor in 2002 begonnen zijn, ook met een nieuw stichtingsbestuur en gezag hebben we zitten de showerstrong of we gewoon kijken dat Frieket van proberen te maken. En toen overal een heel stoot plan om de toren, waar we nu in zin om hem te gaan restaureren. Nou, dat is veel lu aangekeken van, ik denk dat ze zich daar aan verheffen en dat dat een beetje te groot is. Nou, 2002 gestart, 2006 over hem klaar en helemaal bekostigd. Nou, en van daaruit zijn we verder gaan druimen. En als je dan nog de mogelijkheid hebt dat de familie Gele, de agrariër, die hier de weilanden rond het kasteel liggen, nadenken is voor bedrijfsbeëindiging en de Duitse mogelijkheid voor. Ja, en dan zie je het terrein met 10 hectare uitbreiden en dat ook nog samen met partners als het Limburgs Landschap, de gemeente en de provincie. Ik zeg altijd, verzin het klein muske en verzeg tegen 3 grote olifanten zullen we samen gaan rennen en heel veel stof maken. En ja, ik denk dat dat vandaag gebeurd is. We zijn vandaag aan de gang gegaan. En inderdaad, het weghalen van het landbouwbedrijf, dat is denk ik wel een van de voorwaarden geweest. Is dat het punt waar dit plan eigenlijk door mogelijk is gemaakt? Absoluut. De plannen die logen er al langer en er is ook jaren over gekald van in hoeverre is het mogelijk om die weilanden aan te kopen. Laat ik zo zeggen, als je geen grond hebt, blijft het een luchtkasteel. En we hebben nu 10 hectare om 5, 6 doelstellingen te laten landen, om die in onderling in samenhang te brengen. En ik denk dat we hier een unieke ontwikkeling in gang kunnen gaan zetten en dat we er heel chics van kunnen maken. De subsidie die we hebben beschikbaar gesteld om in eerste instantie deze toren te restaureren, maar ook de mogelijkheid, de financiële mogelijkheid die we hebben geboden om de contouren van het kasteel, van de kelders en dergelijke, om die bloot te leggen en mogelijk ook al een eerste consolidatie dan mogelijk te maken. De ontwikkelingen eromheen wat betreft ook het groene gedeelte, de knooppunten, de fietsknooppunten en dergelijke, hebben we weer eigenlijk een bijdrage geleverd in middelen en in mogelijkheden door ook partijen bij elkaar te brengen en indirecte financiering natuurlijk van het Limburgs Landschap, om dit als een samenhangend geheel qua plan op dit moment op de kaart te krijgen, letterlijk en figuurlijk, maar vervolgens ook in uitvoering te krijgen, zodat er iets geweldig moois, ik heb het al een parel genoemd of een groeibriljant, om dat uiteindelijk met mogelijk te maken. Het kasteel, dat is één ding, maar inderdaad, wat duizen met een kasteel, hè? We hoeven het niet meer voor de verdediging te hebben. Nee, en de echte kasteelheren en vrouwen die zijn er gelukkig ook niet meer. Maar in dat kader kan ze ook zeggen dat dit eigenlijk een vertrekpunt is, een rustpuntje is, wie ze het ook wel eens noemen, van waaruit dat ze op de fiets, de voet, noem maar op, in de omgeving weer op weg kunnen gaan. Of vanuit die omgeving hier kunnen ze rustpuntjes, waar ze ook straks, als er een horecavoorziening is, een restaurantje bij is, waar ze ook kunnen eten en drinken. En dan lijkt het me wel geweldig om hier een keer te vertrekken en misschien ook dan tevens te eindigen. Dit is een voorbeeld van hoe gebiedsontwikkeling kan werken. Niet van bovenaf opgelegd, maar enthousiasme. En dat ontstaat in het dorp en mensen die elkaar ontmoeten. Omgeving Limburgs Landschap en die stichting hier van de kasteelruïne. En in één keer gaat het elkaar versterken. En ja, ik vertelde straks ook, dan zeg je, hoe kun je nou die kwaliteiten die hier eigenlijk een beetje verborgen liggen als zo'n slapende prinsessen die je wakker moet kussen. En dan hoe kun je dat nou breed gedragen krijgen? En het is gelukt om met de buurman, de boer, tot een grondtransactie te komen. En dan kunnen we weer een hele nieuwe fase hierbij zetten. Ja, en Fedor, en ik moet Teun Dorpal natuurlijk noemen, de architect, die heb ik begrepen tot vannacht nog aan het tekenen is geweest om te laten zien wat hier met die kelders kan. Ja, daar word ik dan ook weer enthousiast over. En dat zei Feder ook, zit hij. Ja, als 2 stichtingen naast elkaar stuur je elkaar ook nog op. Vrijdagavond werden de plannen nogmaals gepresenteerd, maar nu aan de inwoners van Moffort. Het is immers haar kasteel.
Ik hoop dat dan dat toch ook een beetje overslaat die vonk van, en dat denk ik ook, want het is lokaal Montfort, Limburgs landschap. Ja, overal in Limburg van die mooie dingen, maar het is toch overal lokaal ook dat de mensen hun eigen omgeving mooier zien worden. Dat gebeurt hier. Het is hun kasteel eigenlijk. Precies. Ja, inderdaad. En dat in het jaar dat Montfort, mag ik zeggen dat ze 750 jaar stad zijn. Dus kijk eens aan.